Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Minister-president Mark Rutte van Nederland is onder de indruk van ontwikkelingen op Curaçao. Gisteren was hij hier voor de Bombini for Business Summit met verschillende Nederlandse bedrijven. Aan het eind van de dag zijn verschillende Memoranda of Understanding getekend tussen Nederlandse en Curaçaose bedrijven. Daarna maakte hij een wandeling onder meer door Pieter Maai en door Punda. Daarover zei hij dat hij onder de indruk is van de wijze waarop Curaçao zich aan het ontwikkelen is. Ook vindt hij het mooi om te zien dat ondernemers van Curaçao en Nederland schouder aan schouder staan om de economische ontwikkeling aan te jagen. Wat we hier doen is het ontstaan van een nieuwe economie, aldus Rutte. Aan het eind van de Bombini for Business Summit hebben Nederland en Curaçao ook een convenant getekend, de zogenaamde Groeistrategie Curaçao. Dit convenant beoogt de samenwerkingsrelatie tussen beide landen te moderniseren. Volgens de Curaçaose regering is het een nieuwe impuls in de relatie tussen beide landen en het is gericht op brede samenwerking. Daarbij staan duurzame verbeteringen op Curaçao centraal. Volgens minister-president Ruggenaat heeft Curaçao een integraal samenhangend plan opgesteld ter bevordering van de economische groei, het financieel beheer en de overheidsorganisatie. Nederland is gevraagd om samen te werken bij de uitvoering van het plan. Volgens minister-president Ruggenaat wil Curaçao op een duurzame manier verbeteringen doorvoeren voor de economie. Volgens vakbond Sitcom wordt er niet goed omgegaan met de privatiseringsplannen van UTS. Sitcom vertegenwoordigt de belangen van de werknemers van UTS, maar die worden buiten de ontwikkelingen gehouden. Nu blijkt dat UTS steeds verder gaat met het privatiseringsproces. Vakbond Sitcom heeft al eerder contact gezocht met de minister van VVRP en ook de directie van UTS, maar ze krijgen niks te horen en dat is niet goed voor de werknemers, zo heeft de vakbond laten weten. Tegen de Arubaanse oud-minister Paul Kroes is 5 jaar gevangenisstraf geëist, plus een verbod om gedurende 10 jaar een politieke functie te bekleden. Kroes heeft volgens de officier van justitie in Aruba tientallen arbeidsvergunningen verstrekt voor het in dienst nemen van buitenlandse arbeiders. Hij kreeg hiervoor geld, maar bijvoorbeeld ook whisky en champagne. Hij zou de stoffenzaak van zijn echtgenote en zijn stichting hebben gebruikt om 5 ton wit te wassen. In de zaak staan naast Kroes en zijn vrouw nog 21 verdachten terecht. Tegen de meeste zijn taakstraffen geëist. Uit het onderzoek is gebleken dat minstens 40 bedrijven zaken deden met de minister. In een aantal gevallen ging het initiatief van de ondernemers uit, in andere gevallen van de minister. Als eerbetoon aan Boy Dap, de grootste aller Toomba-zangers, de koning van de Toomba, heeft pianist Rendo Korse een speciale medley gemaakt onder de titel Biba Boy. De medley bevat 10 verschillende Toomba's van Boy Dap en is gepresenteerd als eerbetoon aan Boy Dap. Het is een samenwerkingsproject met Dibo Doran. Beroemde voetballer Cristiano Ronaldo moet definitief een boete van bijna 19 miljoen euro betalen naar aanleiding van het ontduiken van belasting. De Portugese aanvaller accepteerde vanochtend de schikking in de rechtbank van Madrid. Behalve de boete, die is gebaseerd op 4 overtredingen uit de periode tussen 2011 en 2014, is Ronaldo ook veroordeeld tot een gevangenisstraf van 23 maanden. In Spanje worden celstraffen van die periodes en korter echter omgezet in een voorwaardelijke sanctie als het de eerste veroordeling betreft. Daardoor hoeft de superster niet daadwerkelijk achter slot en grendel. Ronaldo bereikte met de Spaanse overheid al eerder een akkoord over de schikking en ook de fiscus ging akkoord. De rechtszaak was daardoor een formaliteit. In Venezuela zijn 27 leden van de Nationale Garde gearresteerd. Ze worden beschuldigd van het opzetten van een opstand tegen de regering van president Maduro. De groep werd opgepakt nadat een aantal zwaar bewapende leden van de garde een politiebureau in de hoofdstad Caracas had bestormd. Ze namen een politieagent gevangen en gingen er met wapens vandoor. In video's die ze op sociale media plaatsten, zeiden ze dat het presidentschap van Maduro niet langer door hen wordt erkend. Hierop ontstonden gewelddadige protesten. Demonstranten staken een barricade in brand en riepen dat Maduro moest vertrekken. De politie zette traangas in om een einde aan het protest te maken. Volgens de autoriteiten in Venezuela zijn de opstandelingen gekocht met geld door extreemrechtse groeperingen. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.